Ik heb een belastingvrije tip voor je, dus blijf kijken. Want als je de fruitformule bestelt, betaal je maar 9% BTW en die BTW is aftrekbaar. Maar bovendien zijn dit opleidingskosten en de opleidingskosten zijn aftrekbaar en die vallen buiten je WKR-budget. Dus dat kost je niets. Ik heb een mooie pakketbundel, want als je 50, 75 of 100 van deze boeken bestelt, krijg je van mij gratis een clinic op locatie, een Q&A session zoals dat heet. Gaan we samen met je personeel of relaties of je businessclub aan het werk met dit boek. Afhankelijk hoeveel je bestelt, 60, 90 of 120 minuten. En ik beloof je, het wordt super interessant en het kost je dus heel weinig. Je krijgt 50 boeken en mij er gratis bij. Of 75 of 100, naar gelang jij wil. Vind je dit interessant? Ga naar de fruitformule.nl voor meer informatie. En doe het snel, want het is een tijdelijke deal.